zijn vandaag bij tijds opgestaan. We hebben een flinke rit voor de boeg. Het eerste stuk van de rit was vrij rustig, maar daarna werd het goed druk. Even snel een schietje met je doen. Wie weet helpt het. Zodra je hier de provinciale weg afgaat, dan kom je echt op het platteland. En dat is ja, fantastisch mooi. Overal waar je kijkt is het groen, palm- en rubberplantages. Geweldig. En we zijn aangekomen bij de Hot Spring. Maar ergens hier midden in het oerwoud komt het warme water omhoog. Dat loopt hier via deze waterval. Een beetje trapsgewijs. En al die treders die zijn eigenlijk uitgehold door het vallen van het water. Waardoor er een soort allemaal badkuipjes zijn ontstaan. Die heerlijk in liggen. Zo, dit is warm, zeg. Ik weet niet hoeveel graden het is, maar... Nee, maar ook maar 15 tot 20 minuten erin zitten. Ik heb het even opgezocht op Google, maar het water is dus tussen de 50 en de 58 graden. Echt zalig. Nou ja, we hebben er, ik denk, een kwartiertje in gelegen en dan breekt zelfs het zweetje uit, zelfs als je in het water zit. Ik heb er nog warm van. Het zweet gaat snel af. We rijden door naar de Emerald Pool en ondertussen probeert Leo wat vliegen te vangen. Kijk, hier is een glashelder het water. In dit deel van het bos zien die waterstroompjes en die beekjes hier prachtig gekleurd uit. En dat komt vooral door de mineralen die erin zitten. Maar die zetten zich af op de stenen die op de bodem liggen. En daardoor kleurt het echt hartstikke mooi op. We zijn nu op weg naar de Emerald Pool. Dat is een natuurlijke pool die hartstikke blauw is. Emerald, ja, kleur. Emerald is blauw volgens mij, toch? Ja. We hebben even heerlijk gezwommen. Het is echt lekker. Het was tenminste normale temperatuurwater en geen 56 graden. Toch wel 25 graden. Ja, oké, maar je koelt er wel vanaf. Ja, oh ja. Het is in ieder geval een stukje kouder dan het andere, ja.